Dat klopt. Ik ben Martine van Randstad Vakopleidingen en er is inderdaad heel veel werk in de zorg. Vooral in de ouderen- en in de gehandicaptenzorg. Maar vaak, als je in de zorg wil werken, moet je daar een diploma voor hebben. En daarom hebben wij omscholingsprogramma's ontwikkeld. Dus als jij in de zorg wil werken, dan is dit het moment. Er zijn opleidingen tot begeleider of verzorgende in de gehandicaptenzorg of ouderenzorg. Dit zijn allemaal leerwerktrajecten op mbo niveau 3. We zijn natuurlijk wel afhankelijk van waar en bij welke instellingen er leerwerkplekken beschikbaar zijn. Dus kijk even op onze site of jij in jouw regio een startplek in de zorg kunt vinden. Nee, het draait allemaal om motivatie. Wij kijken anders naar talent en kijken samen met jou of jij past in de zorgsector. We testen je leervermogen en we kijken of er een match is op competenties. Terwijl je aan het leren bent, verdien je ook gewoon een inkomen. Hoe lekker is dat? Maar wij zijn wel verplicht om te volgen wat er bij de CAO van de instelling geldt waar jij gaat werken. Dus wat je precies gaat verdienen, dat kan ik je nu nog niet vertellen. Maar één ding is zeker, het is absoluut marktconform. Wil je meer weten hierover? Neem dan contact op met een van onze opleidingsadviseurs. Hoe verder je kunt reizen, hoe groter de kans op een geschikte leerwerkplek voor jou. Maar in principe is het niet echt nodig, als je maar op tijd op je werklocatie kunt zijn. Je moet je wel realiseren dat er ook wisseldiensten gedraaid worden in de zorg. Dus dan kan het wel handig zijn om eigen vervoer en een rijbewijs te hebben.